Huisdier, leuk je kijkt naar de korte weekhoroscoop van Amandela. En deze week is voor week nummer 51. En dat is van maandag 17 december tot en met zondag 23 december. En als de kaarten schudt om te kijken wat deze week voor de stier gaat brengen. Dan heb ik daarbij natuurlijk weer drie kaarten. En ik heb drie grote arcana kaarten. En ik zou zeggen, beste stier, dat het een week wordt waarin voor jou vooral belangrijke beslissing genomen gaat worden. Je lijkt bepaalde dingen eigenlijk te willen veranderen. Je hebt ook echt een keuze genomen of die is voor je genomen. En daardoor ga je eigenlijk zelf weer een bepaalde andere beslissing nemen. Dus het is wel beslissing op beslissing. En het gaat wel ontzettend goed voor jou voelen. Dus je moet er wel even goed over nadenken wat je gaat doen. Het lijkt alsof je ervoor gaat kiezen om iets te doen wat voor jou echt een soort van in het diepe springen is. Maar dat je wel ontzettend goed gevoel gaat geven. En soms zijn dingen zo dat ze gewoon veranderen. En het is niet altijd je eigen keus, maar bedenk je ook altijd weer dat je wel het beste ervan kunt maken. Dus wat er ook gebeurt, daar heb je niet altijd invloed op, maar je hebt wel invloed op wat je er uiteindelijk mee gaat doen. En probeer dat voor jezelf ook heel duidelijk te krijgen. Hè? Ook al zit het even tegen, dan weet je toch dat je er zelf iets moois van kan gaan maken. Want het is niet per se zo dat het altijd negatief hoeft te blijven. Dit was alweer de korte weekhoroscoop. Ik hoor natuurlijk heel graag wat je ervan gevonden hebt. En ik wens je sowieso een super fijne dag. En tot de volgende keer.